Dan zitten we dus op een hele goede manier in de schema hoe we dat doen. Nou, op het stuit is het bolwerk, en we zijn daar meerdere keren geweest, heel druk dwaande om daar een antwoord op te bedenken. Te jaren mooi ook de gemeente en ook de ambtenaren van de gemeente vormen dus op het stuit gebiedsteams en gaan ze dus ook op een oren wijzen naar de zwaar. Net meer u vraagt wij draaien, maar zien van wat kunnen wij doen toch gewoon met elkaar te praten. Maar altijd voort de vraag tot een verhaal komen van dat je uitkeren. Dat houdt op een bepaald stuit wel een keer op. En maar samen een beetje yield wat er mooi komt, maar het is wij dus wel heel wat zwaarder over als we dat al even betalen kunnen. We hebben namelijk ook, en dat had Willem nog net zijn, een heel soort ouderen in onze gemeente, naar verhouding een soort oudere mensen. Dus het beslag op die zorg zal ook groot wezen. En wij denken dan ook dat we dus die alle middelen die we maar beschikbaar hebben, daar ook voor beschikbaar houden moeten om dat van elkaar te krijgen. Dus net via de bezuiniging op het bolwerk, die hebben al een hele dikke veerlitten matten. Maar gewoon daar heel goed naar zien dat die hun werk goed doen kennen. Want die kennen het voor u is mogelijk ook, en het klinkt misschien wat gek, maar haast een beetje verzinnen als we dat op een hele goede wijze inrichten. En weet wel even, het bolwerk, maar ik tak hem hier, zat nou de begroting erheen al uit, ik nou weer €24.000 inleveren. Wat u zo'n belangrijk, we daar een rem op zetten en dat we dat dus net. Dat is in brede zin, en zeker dat wij dat op de dwarpen dan willen, is dat een verhaal. En wij dus echt heel wat zwaar van mij, het laatste punt wat ik even maatje wil, is dat het erop lijkt dat aanstaan al de zwaar onbestegen wordt. En er zijn al de eerste partijen over West. En dat moet dan intekenen worden door instanties, instellings die dus alle vormen van zorg aanbieden. Dat betekent dus dat alleen nog de grutten mogelijk daarop inschrijven kunnen. Wij willen ook heel graag dat ik de liedste zorgondernemers, vooral ik die een heel soort goed werk doen op het dorp, dat die ook bestaan blijven en dat die dus ook daarin mooi participeren mogen. Want juist die liedste zorgondernemers die doen hele goede dingen. Dus wij zeggen het echt het zorg drillen, maar we denken ook dat we daar een antwoord op hebben. Maar dan zullen we echt weer heel goed naar uw yield zien. Even ter onvulling, Jelke Douwe, gisteren op de televisie jongen. Er zijn al een 24 gemeenten die doen het via een veiling. Dat zit dus helemaal haaks op, was het stonden zij, dat is schroom maar in. Ja. Ik kijk gelijk zo in. Ik denk dat wij steen maar voor een zwartse oerhiet. Voor mij hoe de verzwarging staat, net waarom. Maar ik denk dat die oerhiet er ook altijd steen had. En dat is ook wat in uw rieën examen is. Hè. De wethouder zei ook van op het moment dat we het bij net zelfs oplossen kunnen en net maar vrijwilligers en maar de buurt oplossen kunnen, dan zal ik altijd nog een professionele hulp achter de hand wijzen. Daar hebben we mee op vergen. Alleen wij zijn bang dat dat meer in deze gemeente wijzen zal dan in andere gemeenten, omdat wij dus naar verhouding meer ouderen in onze gemeente hebben. En daar zullen wij dus echt een antwoord op bedenken moeten en echt yield van reserveren moeten, ben ik bang. Ja. Ik wil op het ouderen gebeuren direct nog even komen, want we komen ook met het sluiten van bejaarden, maar dat moet ik even naar de padkap. Gewoon naar de andere kant, Pieter. Ja, nou, je kent kwaad wijzen. Het is ten eerste mijn vakgebied net, maar zoals wij ons altijd profileerd hebben, wij vieren de sociaal-economische koers, zoals we het eigenlijk rechtsbreed aanpraat hebben. Wij zullen ten alle tijden de zwakkeren in uw leefomgeving ten alle tijden stiepen. Dat hebben we echt altijd niet in. Alleen ik ken momenteel net hoe het al komt. Nou, kun je je voorstellen dat veel van de andere mensen finaal in het probleem zitten? Ja. Van hoe komt het? Ja. Maar wij kunnen ze nou ook niks beloven. Ja, we doen iets best. Ja. Want we weten echt net hoe het moet. Ja. Maar ik ben wel blij. En Marie Nachtegaal heeft voorheen naast me een hele goede steun op dit gebied. Nou mag ik wel geluk hebben dat we de nummer 2 rijden daar echt heel goed in ben. Dus ik ben goed ervoor. Coachje. Dankjewel. Nou, ik denk dat het mooie van is vreselijke wat ons boven het hoofd hangt, maar dat het toch voor de burger wat te kiezen valt. Dat het scheelt welke partij je gaat stemmen als het over de zorg gaat. Je krijgt straks verschillende gemeenten, dus ik zou zeggen, stem vooral op onze partij. Wij weten het ook niet. Wij hebben heel goed aan. Maar mag ik even... dat ga ik nu even vertellen. Dit komt van PvdA, VVD. Dit is het beleid van u? Ja, dat klopt, maar dus dat wil niet wat zeggen... moet je dan kiezen? Dan moet je lokaal, ik zal heel goed uitleggen, dat bij het vorige kabinet Rutte 1, toen hebben wij een motie ingediend over het bestuursakkoord. En toen was het echt het CDA die zei van, onder andere namens Jelke Douwe, bij monden van Jelke Douwe, van
Ja, maar dat komt echt niet. Dat gaat niet gebeuren. Nou, het is zover. En wij weten nog niet exact hoe het financieel komt. Want dat weten we pas in mei, hoe het zit met de financiën. En wij willen het grote verschil maken met de lokale situatie. Daar waar het erom gaat, om de zorg, zal de Partij van de Arbeid zich er volledig voor inzetten. En mensen kunnen op ons rekenen. Dankjewel. Voorzitter, daar heb ik ook nog wel wat verzekerd. Want dat, als wij een moosje gingen, dan konden we altijd net op je rekenen op sociaal gebied. En dat vond ik wel wat jammer. Je bent wel heel sociaal bezig soms, maar ik mis ook wel eens wat. Dan wil ik graag een voorbeeld. Want Nou, die staan in de natuurlijk. Hoeveel moties wij Anton van der Aar. Laat ik voorop beginnen dat bij de VVD de mensen die de zorg nodig hebben ook de zorg krijgen. Maar we moeten natuurlijk wel beseffen dat de zorg moeilijk betaalbaar wordt. Want mensen worden ouder, nou goed, dat hoef ik u niet uit te leggen. Dus er moet iets gebeuren. Natuurlijk wat een heel belangrijk fundamenteel verschil is natuurlijk dat de zorg nu vraaggestuurd is in plaats van aanbod gestuurd. Dat wil zeggen dat wij hier als gemeente, ik heb het in mijn inleiding ook al gezegd, ik schat deze gemeente wel in dat wij die taken naar behoren kunnen uitvoeren. En ik wil het niet zien als een bedreiging, maar ik wil het zien als een uitdaging. Want uiteindelijk kunnen wij die zorg hier lokaal veel beter organiseren. Maar ik heb er wel bij gezegd, dan moeten we wel zorgen dat die experts die nu dreigen langs de kant te staan, dat we die ook binnenboord halen en dat we daar ook goede afspraken mee maken. Wat de VVD betreft heb ik in de raad ook al gezegd, er wordt op bezuinigd, wat ik mij wel kan voorstellen, maar ik kan me niet voorstellen dat wij zulke budgetten krijgen dat we het werk er niet voor kunnen uitvoeren. Dat lijkt mij ook niet reëel. Als dat gebeurt, dan moeten we ook bij de landelijke overheid aankloppen. En dan zal ik ook bij de VVD aankloppen, landelijk, om te zeggen van jongens, we moeten het wel op een goede manier kunnen uitvoeren. En ik denk dat als wij minder budget hebben, wil niet zeggen dat het automatisch minder wordt of slechter wordt, maar ik denk dat we die uitdaging moeten oppakken. Dus wat de VVD betreft willen wij die uitdaging wel aan. Meneer Braaksma geeft ook aan, het is nog wat onduidelijk. En het is ook inderdaad een hele grote operatie. Er komt ook heel veel bij kijken. Maar ja, we zullen toch die strijd aan moeten. En wat de VVD betreft zien wij dat wel zitten. Maar je zegt met andere woorden ook al, worden er veel bezuinigd, ook al wordt dit altijd zo erg is, gaan we de barricaden op, als het niet kan? Uiteraard, want we moeten het natuurlijk wel, kijk, we moeten wel natuurlijk een mate van kwaliteit kunnen garanderen. Maar er zijn dus een aantal aspecten die fundamenteel verschillen ten opzichte van hoe het beleid nu is. En daar moeten we ook de ruimte in zien te vinden dat niet meer aanbod gestuurd is, maar dat het vraag gestuurd is. Maar mag ik even, dat hoort zo, dat zal die kant ook uit moeten. Maar als je nou ouderen hebt die dat zo gewend zijn, die dat zo is, dan is dat een enorme ingreep in het hele gebeuren van hen. Dat valt nu mee als je zo oud bent. Nee, tuurlijk. En we hebben natuurlijk een overgangsfase, je hebt een gewenningsfase, maar dat heb je altijd met nieuwe maatregelen. Dus daar zul je ook oog voor moeten hebben dat de mensen die het zijn gewend, dan zul je dat op een bepaalde andere manier moeten gaan inkleden of je zult het op een bepaalde manier moeten gaan afbouwen. Maar je kunt niet zeggen van ja goed, we doen het niet, want we staan ervoor en we hebben er gewoon mee te dealen. Ja, goed. Esther, als je erbij ziet, dan noem ik met name ook de gehandicapten, die moeten aan het werk via sociale werkverlening. We hebben hier geen werk. Dat wordt een hele moeilijke klus om aan die zorgplicht, die er ook ligt, te voldoen. Ik kom direct apart nog even op het blokje ouderen. Maar dat lijkt me heel erg moeilijk in dit gebied, waar we allemaal vechten voor meer werk. Nu krijg je ook, je moet ervoor zorgen dat die mensen komen. Nu al hoor ik weet niet precies de cijfers in het onderdeel, maar dat heel veel, ook mensen, al achter de geranium zitten waarvoor niets is. Een gigantisch probleem, denk ik. Het is een heel groot probleem. En die zorgtaken die op ons afkomen, ik heb over u gedroomd, maar daar heb ik nachtmerries over. En vooral ook de snelheid waar dat mee op ons afkomt, de bezuinigingen die hiermee gemoeid gaan. En daarom hebben wij als CDA ook gezegd, jongens, wij moeten ons in de zorg verdiepen. Ik kom niet uit de zorg. Dus wij zijn al een hele tijd, naar allerlei zorginstellingen gaan wij naartoe. GGZ zijn we geweest, thuiszorg het Friesland, buurtzorg, Mind Up, u kent het misschien wel, hier in Dokkum in het centrum zit daar. En dan leer je en dan voel je wat het is als mensen zorg nodig hebben. Ik mocht hier bij Mind Up komen en daar
Het is een activiteitencentrum voor mensen met psychische problemen. Deze mensen proberen ze weer in de maatschappij te krijgen. En hoe waardevol dat is. En wat je dan ziet is dat het gewoon echt nodig is. Deze mensen kun je niet zeggen van nou je redt jezelf maar en zie maar hoe je het doet. Maar als het geld er niet is? Het geld moet daar zijn. Dat zijn dingen, daar kunnen we niet op bezuinigen. Ik mocht ook met buurtzorg meelopen. Nee, buurtzorg en thuiszorg het Friesland. En toen mocht ik bij mensen achter de deur kijken. Daar zaten 2 oude mensjes. De vrouw die was ver in de 80 en haar man die was begin 80. En toen lag er een heel protocol over hoe je een kous aan moet trekken. Nou, dan denk ik, daar kunnen we op bezuinigen. Want die verpleegsters die weten echt wel hoe ze kousen aan moeten trekken. En die zorg dat ze gedoucht worden en geholpen worden en een praatje kunnen houden, dat moet blijven. Maar die protocollen, die kunnen voor mij wel achterwege blijven. Maar als ik de hulpverleners hoor, praten kan niet meer, want het is dit ingevuld, het is dat ingevuld en je moet dit en je moet dat. Terwijl, met name bij de ouderen, die open oor, dat gesprek, heel belangrijk is. Ja, dat is weer. Dat betekent hoeft vanzelf net alleen van hulpverleners te komen. Dit hartstikke een sociaal netwerk omheen. Ik heb in mijn inleiding zei van dat de zorg dicht bij de gemeente komt, dat de gemeente uitvieren, want dat kind best. Want wij kennen ze vaak beter. En als de juist het zorg van bovenaf regelen wordt, dan had men overal recht op. En soms had men recht op dingen die men nodig had. En daar gaat een heel soort geld in zitten. Maar ik denk dat wij als gemeente, en daar ben ik wist van, heel goed weten wat de mensen nodig gaan. En dat is echt terug met die meetinkers die er dus nou aankomen, met de mensen te praten van en wat is er dan nodig en hoe kunnen wij jou helpen. We weten dat er hele soort bezuinigingen omkomen en dat maakt het dat we keuzes maken moeten. En ik vind wel dat het Rijk de boel over de schutting gooien liet, dat we dan echt zelf bepalen moeten hoe we dat uitvieren. En dan moeten ze net de regels erbij bedenken op welke manier ik nou eens een keer verminder geld. Dus want die angst heeft? Die angst heb ik wel. Dus als je nou zorgen naar de waarjongens hier krijgt als voorbeeld. Bij een oordebaat jaren wij dat het verschrikkelijk moeilijk is om waarjongens aan het werk te houden. Want ze moeten aan alle handen arbeid- en veiligheidsregels extra met ze onvoldwaan om die mensen daar aan het werk te krijgen. En dan denk ik van ja, liet ze dat dan net moeilijker maken, liet ze dat dan makkelijker maken. En liet ze dan echt het vertrouwen in de gemeente hebben dat ze het echt goed uitvieren kennen. Want waar het bij de FNP om gaat, is dat er meer centraal staat. En het gaat erom wat de meest nodig had. En dat kan het sociale netwerk heel soort opvangen. Maar als er even geen sociaal netwerk is, dan moet de gemeente de weg. Ja. Laat maar, ja. Eerst moet iedereen even aan de beurt. Ja. Ja. Het is gelukkig al heel veel gezegd. En ik kan bij iedereen bijna wel zeggen, daar sluiten we ons bij aan. Maar ik wil toch een apart stuk. We vinden het eerst al inderdaad de snelheid waarin de overheid dit naar ons toe gooit. Dus niet alleen inderdaad nu met de WMO, waar je inderdaad op voorbereiden. Achteraan komt de jeugdzorg. En ik denk dat het echt een zorg is. Ik bedoel, ik weet wel, dat zie ik inderdaad, het is wel een sociale gemeente. Ik denk dat we het voor elkaar krijgen. Maar ik denk dat we daar niet alle gelden voor zullen krijgen. Dat is een tweede. Wij hebben wel een beetje angst voor het bestekschrijven van de zorg. We zullen op een gegeven moment moeten aanbesteden. En daar zullen denk ik echt een expert moeten hebben die zegt van jongens, dit hebben we nodig en dat zetten we in de markt en daar kunnen de biedingen op komen. Maar dan gaat er weer zoveel van het budget af als je weer dit pakt, als je weer die pakt. Ik heb liever daar geld voor iemand die het goed doet, dan dat we halverwege straks weer zeggen dat hebben we niet aanbesteed of zijn we vergeten of weet ik wat. En dat we in augustus zeggen van we hebben geen geld meer voor de rest van het jaar. Ik heb liever dat dat op de goede, juiste manier echt wordt aanbesteed. Of in bestek schrijven. Het tweede is dat er niemand buiten boord mag vallen. En dat bedoel ik echt niemand. Iemand die zorg nodig heeft, heeft zorg nodig. En ik denk dat wat er nu gebeurt, gelukkig gebeuren er ook echt hele goede dingen. Met de keukengesprekken, met de meedenkers. Signaalfunctie. Een signaalfunctie heb je als gemeente, heb je als buren, heb je als mensen onder elkaar. En dat zullen jullie moeten doorgeven. Welke zorg heb je waar nodig, op welk moment, tegen welke prijs. En dat zullen jullie moeten bepalen. En daar zal inderdaad niemand, echt niemand dupe van moeten worden. Op welk moment dan ook. Rijn? Ja. Ik kan me daar wel bij aansluiten, want waar gaat het om? Het gaat om de mensen. Hoe verder je van die mensen afstaat, hoe makkelijker je aan bezuiniging slaan. In Den Haag wordt heel makkelijk zijn van nou, zoveel procent hier en zoveel, want wij zeggen dat net. Wij zeggen het hier wel. Wij gaan naar de zorginstellingen zelfs. We gaan boven dat naar lietschalige zorginstellingen en dan zeggen we met groot respect wat die mensen even doen. En dat soort voorzieningen moet blijven. Een ander voorbeeld, de NEF.
Nou, we hebben te maken met een gemeente die daar een hele slag in maatje geeft, want de gemeente is verantwoordelijk voor de NEF. Dus de NEF. Ja, maar die mensen die het arbeidsgehandicapt binnen, die kennen dus oorlogen worden toch de gemeente. En er kan een heel soort besparen worden, toch met deze mensen te worden die graag werkje willen. En daar moeten we vooral mee teruggaan, want dat soort experimenten, dat is dicht bij de meerskip. En daar gaan wij echt voor. Ik heb meer angst dan Jim. Beluister je hem denken van, we zeggen het, komt dit. Ik heb het meer angst, maar ik wil eens een voorbeeld, Jan. De speaker, internaat, is dus no mensen gewoon inkennen, kleren, dat en dat. In de nieuwe toestand niet. Dan zal ik toch een soort indicatie hebben dat ik erin kom. Mijn oren worden, we krijgen een hele grote groep die normaal daar nog de heel prettig mijn wat ik er leeft. Dat zal in deze nieuwe opzet toch oors worden, tenzij dat wij gaan naar een soort clustersidee waar we toch weer een groepsidee meestal wijden. Maar dan kom ik in wijk in het dorp. Je brengt ook wel door het mooie Noordoost-Friesland. Te koop. Te koop. Te koop. Te koop. Hoe zal die andere mensen die dan nog, wat meestal is dan die voorzieningen hier rond bij Dokkum, hun huis kwijtraadje, ze worden gedwongen eventueel daar te zitten, of zijt een woningbouwcorporatie in dit sociale baan. Nou, dan geef wij die huizen op. Of zei de gemeente dat. Want oors zitten wij daar met een gigantisch probleem. En elke dag zei het al, ik denk, we waren het er even voor. We hebben een heel groot alderijn. We hebben geen voorzieningen in de dorpen. Volle minder. Althans, zoeken als de speaker. School is misschien nog krek even oors, maar laten we dat nog maar heel zwart-wit stellen. Mensen, dan hebben we er toch iets. Waarvan ik gewoon denk, hoe lossen we dit op? Daar wil ik wel even wat van zeggen. Volgens mij is het net helemaal de rechte weer was het nog zoist. Nee, ik zet het zwart-wit. Ja, oké, nou dan wil ik er wel een op inhekje. Ja. Want je had jou 65, 75, 85 hier bent en dan zei dan kist in huis net kwijt. Elk huis is elke dag de verkeering. Alleen de prijs. Als de erfgenaam zegt of de lusje zegt, wil ik nog een paar ton mooi op die baan reiken, dat is wat anders. Maar als je een huisverkeer wil, dat is geen punt. Dus, nemen. Nou, ik vind feitelijk dat Willem wel gelijk heeft, hoor. Dat verlies. Ik kom wel nemen dat verlies. Maar ze komen in Dokkum. Nee, ik kon even verder. Ik snap die. Maar ze komen in Dokkum wijn en dan kosten de kosten en neem maar op, de servicekosten, de toestand dit. Kunnen ze mij hun ALW net bereiken. Ze hebben een huis waar ze het geld op betalen moeten. Dan kunnen ze misschien, Pieter, 1 of 2 hier daar nog zitten. Wat ze er weer uit. Landelijk beleid. Nou, dat is geen landelijk beleid. Maar dat is het. Ik snap die probleem wel. Nemen, kleer, had je dat willen. Nou, dan praat over verlies, maar je dat altijd verlies. Als je in de tijd een huis gekocht hebt van 40, 50.000 groenen, wij je nou misschien 2 ton van vregen. Je maar dat blijft ook een keer realist wezen. Ja, goed. Dus dan kun je nooit zeggen, ja, nou kijk het huis net van die prijs kwijt die men momenteel rondom vreegt. Nee, dat is heel wat over de vraagprijs als een verkoopprijs. En ik heb al mijn vraag koppeld, wat voor voorzieningen hebben we dan van die mensen direct in Dokkum? Nou, daar heb je dan gelijk in. Ik ben niet aan de beurt, sorry. Ja, doe maar. Mag ik het wel zeggen? Ja hoor. Nou, het is een probleem wat in kaart gebracht is. En zoals jij het vertelt, dan bevordert het alleen maar de krimp. Hè? En we hebben er eigenlijk geen oplossing voor. Misschien heb je een oplossing, maar het kan... Nee, omdat je je vinger op stak. Het is zo gigantisch groot. Het is veel groter als wat jij noemt. Had ik even niet brengen, maar... Want dan ga je als oudere niet meer in de dorpen wonen. Je bevordert de krimp, je haalt het niet in je hoofd om in die dorpen te gaan wonen. Dus ik ben het helemaal met je eens. Het is een groot probleem waar we op moeten anticiperen. Dank je wel. Nee. Als de huizenprijzen zat je, dan kan het wel eens heel onttrekkelijk wijzen van mensen van Vierens die erin te komen. Dankzij de centrale as kan men aan het vlot naar hun werk misschien in Jereveen of Snits. Dus ik juich het alleen maar taal. Mijn huis is tot trouwens echt een keer zo dat zakje, dat is van mij dan jammer. Maar ik wil maar zeggen, je moet realist wijzen. Ja. En wij moeten als gemeente zwaaien dat we hier een gemeente worden waar het prettig wonen is. Ja. Maar dat wordt een aardig zakje, dus begrijp ik. Als ik meen dat het echt voort moet wel. Maar dat hoeft net voort, dat is heel wat oors. Right. Ja.
Nou, we hebben hier een particuliere probleem. Dat is prima, dat mensen huis te geven. Maar we moeten als gemeente maar weer een oplossing vinden. We moeten de leeftijd onpasbare woningen maar bouwen. We moeten hier wenten maar bouwen. Die mensen moeten wij blijven. Er moet een oplossing komen. En de gemeente heeft er een belangrijke taak in. Dus wat dat ook is, zijn direct nog een wereld te winnen. En ik denk, onafslagbaar akkoord. De particulier heeft zijn eigen verantwoordelijkheid. Maar de gemeente heeft zijn verantwoordelijkheid. Esther? Ik denk ook dat u gelijk heeft en dat we moeten samenwerken. Van de week hebben we gesproken met dorpsbelang van Jusses. En die zagen ook dat er oudere mensen, 4 oudere mensen ging het om, die hebben hun huis te koop, die moeten naar Dokkum toe. Ze kunnen eigenlijk niet meer in het dorp blijven wonen, want ze kunnen niet naar een kleinere woning toe. Nou hebben ze met een bouwbedrijf gepraat en dat bouwbedrijf opperde flexibel wonen. Huizen die ze daar voor een tijdje neer kunnen zetten en over 10 jaar kunnen ze dat huis weer wegnemen en dan zetten ze het ergens anders neer. Ik denk dat we met elkaar in die creatieve oplossingen moeten zoeken om toch dat die oudere mensen in hun eigen dorp oud kunnen worden, kunnen blijven in hun eigen vertrouwde omgeving. En misschien kunnen we er een pilot van maken. Wij hebben ook wel een soort clustervorming. Ja, dit dorpsbelang die heeft echt gezegd, wij willen deze oudere mensen graag in ons eigen dorp houden. We willen wel een stukje zorg geven. We willen op onze oude mensen passen. Help ons, hoe kunnen we dit voor elkaar krijgen? En wij hebben ook gezegd van hier willen wij ons in gaan verdiepen. Kijken wat de mogelijkheden zijn. Ik heb mijn wethouder al flink gevraagd. En ik was helemaal enthousiast. Ik denk, dit zijn misschien hele creatieve, goede oplossingen. Ja. Dit is wat anders dan wat Joost straks stellen. Dus wij zijn natuurlijk daar echt wel voor. Ja. Maar Joost stelt duidelijk, de mensen moeten naar Dokkum toe. Ik denk dat de concentratie... Ik denk dat de concentratie, heel gek hoe klekker dat klinkt, net om ik ze naar Dokkum praten wil. Maar ik denk dat mensen, omdat je nog voorzieningen bent, nog maar naar Dokkum willen. Er is nog rustig, er is dit, er is dat. Ze willen graag tegen bij dit, ze willen graag tegen bij dat. En dat is het punt. En dan zeg ik, dan word je wel gedwongen om het te doen. En dan zeg ik, waarom, maar een woningbouwcorporatie, ik neem maar gewoon een voorbeeld, dat we komen tot een iets horen bouwen, iets horen ding. Jouke Douwe. Ja, ik hark hier nou en dan denk van, hoe geef je dit al je betaling? Ja, want er worden nou weer een aantal zaken worden hier echt maar droege eigen beloofd. En ik zelfs haast dat we een eigen woningbouwvereniging willen worden. En dan denk ik van nou, hoe geef je dat dan? Want net als mij is het nou altijd zo dat we bezuinigen moeten. En dit verhaal, laat het ook heel duidelijk wijzen, dat gaat in op 1 januari 2015. En de gevolgen daarvan zullen dan pas blijken. We moeten nu al bezuinigen, dus wij kunnen daar ook nog niet op anticiperen. Dat wordt een hele dreige toer. Maar is juist het probleem wel? Zo? Ja, en daarom zei ik van, we moeten dus heel goed zien naar wat we nou echt door met de bezuinigingen. We moeten nou daar al voorwijzen dat we echt, want er wordt hier aan alle kanten beloofd dat we de zware voor aanhouden zullen. En ik ga ook op de dwarpen. Nou, ik ben hartstikke blij, maar ik zou het aan nek om dat Jim nog altijd zei van, nou, er zit hier houden we aan en het parkeren en weet ik wat. En dat we dus aan daar helemaal geen geld voor hebben. Dat is jouw verkiezingsprogramma. Je wil iedereen angst hoe jij dat je andere partijen op al die vergrote dingen bent. Dat is helemaal niet. Ja, maar jouw beloven gouden bergen. Welke gouden bergen? Jou zei, jou aan alle kanten niet geld uit en ik had er net bij jou bezuinigen zullen. Jou altijd van bezuinigen niet. Dat nood creëren wij altijd naar extra geld. Ik had nog net jongen, ik kijk naar je plan van jou jongen. Anton. Oh, dan ben ik netjes bedoel. Ja, juist. Anton, zie je het probleem? Willem, ja, ik zie het probleem. Ik hoor ook al goede oplossingen. Kijk, het is natuurlijk wel zo dat we eerst met ideeën moeten komen en dan kijken of we het geld erbij kunnen krijgen. Wat natuurlijk belangrijk is dat die zorg dicht bij de mensen blijft. Nou, mevrouw Hanna, Esther heeft het in haar begin ook al gezegd. Kijk, als het op het dorp die zorg kan blijven, dan moeten we dat ook vooral gaan organiseren. Alleen, het blijft gewoon heel erg lastig van hoe gaat het eruit zien. En ik denk dat we ook moeten gaan kijken van ja, wat gebeurt er op dorpen? Clusteren van voorzieningen hoort daar ook bij. Dus daar kan zorg ook een onderdeel van uitmaken. Voor de VVD is het belangrijk dat mensen die zorg nodig hebben, dat ze die ook krijgen en ook dichtbij. Dus ik vind het wel belangrijk om daarop in te zetten, maar er zijn zoveel open eindjes die er nog aan zitten. En er zijn zoveel uitdagingen nog en er zijn zoveel ideeën die daar komen. Ik ben wel van mening dat de gemeente in dat soort zaken, qua huisvesting en al dat soort zaken, moet faciliteren. Maar de markt moet bepalen waar die woningen komen te staan. Ja. En daar moeten wij zelf niet aankomen. Ik wacht je met duim, dus hier is direct de oplossing.
Ja, dat was zij dus. Ja? Nou, inderdaad, wij zien het probleem. Maar het probleem is niet inderdaad van nu. Want de mensen die nu oud waren... 4 jaar geleden had ik mensen die toen oud waren. Die wilden ook graag op dorpen blijven wonen. Ik denk wat wel heel belangrijk is met de woningcoöperatie. Goed woonakkoord, dat je zegt niet alleen richting toekomst, maar ook wat gaan we volgend jaar al doen aan levensbestendige woningen, aan huurwoningen of huurwoningen die nu slecht zijn voor ouderen. En je zegt van die knappen we op, die gaan we veranderen. Dat je daarmee bezig gaat. En dat kun je nu doen. We hebben daar aardig wat uitgeleend geld staan. En dan kun je zeggen van welke manier kunnen we daarmee omgaan. Het tweede is dat ik zeg van de zorg, inderdaad, wat er nu extra overheen gekieperd wordt, wordt nu ook betaald door het Rijk. Alleen we krijgen het minder. Dat betekent dat we het slimmer zullen moeten doen als nu blijkbaar het Rijk doet. Als in de toekomst blijkt dat geen één gemeente het kan doen voor dat geld, zal denk ik elke gemeente in Den Haag staan op het Malieveld om te zeggen van, jongens, dit kabinet, het is lang genoeg geweest, weg ermee. Nou, dus extra volgens mij haal je hier iedereen weg van de gek. En ik denk dat ik naar Tiel, daar ben ik met 8 personen in de riet kwam, maar als ik nou het ontik, dan zit er nog 3. Dus daar ga ik een luchtballon op letten, dan is ik niks worden. Jongens, hallo, dat staat helemaal nergens. Nou. Dat staat nergens op. Dus er is een evacuatie. Ja. Wat bedoel je, die ruimte die er zit met dat uitleenbedrag? Want dat heb ik genoemd, dat is een doorleenbedrag aan de woningcorporatie. Maar wat bedoel je? Wat is de ruimte? Nou, wat is de ruimte? Ik kom er even op terug, omdat we vorige week een debat hebben gehad, waarin de wethouder van wonen, waar iedereen zo trots op is, zegt van, ja, daar kunnen we helemaal niks mee met de wooncoöperatie, die willen niet. En ik heb gekeken dat er een heel groot bedrag in uitstaat. Dan zeg ik van, jongens, daar hebben we zeggenschap. Als dat bedrag daar staat, hebben we ook zeggenschap. En die vuist op tafel om te zeggen, jongens, nou moet het wel een keer anders zoals wij het willen. Dat ze weer rekening moeten houden met de woning. Slaat nergens op, want hier hebben we dus nou, echt... jammer dan. De laatste 2 jaar gaat het hierover. Als je goed gekeken had, dan weet je waar het over gaat. Ja, ik weet waar het over gaat, gelukkig. Pitje nu heeft dat wisten waren we hier niet. Ja, ik denk dit krakeel, dat last niks op. Ik weet net dat ik oplossing heb, maar ik had een zwaar geval. En de zwaar is voornamelijk, was het al in het begin, zei dus Willem, wat ik maar Willem zit. Ja. En elke niet, dat is in het begin zei dat die indicaties die we zo heeg, dat mensen dus heel zwaar ziek wezen moeten als opname worden moeten. En er is een categorie die het afdement wordt, die thuis blijven moeten. En dat is voor zichzelf wel heel zwaargelijk, want vaak bij mensen die dement worden, die het gas onstelen, is het voor zichzelf wel heel gevaarlijk om zulke mensen thuis te hebben. En kun je echt net altijd bouwen op sociale netwerken. En het is heel goed dat er hier op voorstel van Verder Breelsma, dat is uw zwaarge coördinator, neem ik hem maar. Dus ik zei het van, wij vinden echt dat we onder die veiligheid dus wat waarmaken en dat er echt een passage of opname is om bij de veiligheidsregio dat om te melden. Want er moet dus bekend wezen bij de veiligheidsdiensten, bij de diensten, dat er een wennet die mogelijk dus wat extra zorg nodig had. Wat we dus nou adviseren van oplossen, ik denk dat toen Thomas zei, het heb ik vaker in de debatten zijn, er is een organisatie, DESTA, die in AIM een Lietse zorgunit opstelt. Dus clusteren van zulke soort zaken, clusteren van de voorzieningen, dat kan helpen om dus wel zorg in dwarpen te houden. En dat geldt net voor alle dwarpen. Er zijn ook dwarpen die binnen de lietsvaring, die moeten dan ook een beroep dwaan kennen op de dwarpen, waar het wel goed regelen is. Dus een echte oplossing heb ik net. Ik vind wel dat wij als gemeente ook rond te gaan moeten en via planologie om die wenningenwet Esther Hademaait krijgt door hier. Ik heb zelf al eens de kangoeroewenningen neemt. Kreeg ik wat hongerlach van al de oude vrouwen die het in de steel zitten, maar die wonen net bij de ben in. Maar je krijgt wel vraag van mensen van ik wil graag uitbreiden, maar dat kan planologisch weer net, maar ik wil graag van mijn ouders zorgen. En ik vind dat we daar ook de ruimte van moeten. Maar als je nou alles nog bescheuren, we herkennen alle dat er heel wat op je maag komt. Heel wat je al doen moet. Is het dan nog, en dan praat ik even over hemzelf, nog wel mogelijk om als rietslid in je vrije tijd werk dit nog te doen? Moeten wij net naar een heel betellen baan, of naar dit, of naar voorzieningen bij het werk, of naar dit, of naar dat. Want het wordt maar op je bordjescoat, het wordt maar dit, en je moet er gigantisch voor de werk van, wil je alleen nog al bijblijven, laat staan dat we betekenen, moeten wij net naar een hele andere vorm
Want we praten over omboeren, maar als Riet echt net naar een hele andere vorm zegt, nou, die krijgt van de baas, of je krijgt die vergoeding, of een hele dag vrij, of dit. Ik neem maar de voorzieningen die een ondernemingsriet krijgt, die mogelijkheden die krijgt, die wordt je als rietslid net binnen, toch net in. Moeten wij net in dat merk, en dat zal dan landelijk wel geregeld worden, maar moet je als rietslid, kun je dit nog zo behappen, of moeten we naar die kant? Elke dag is nog gewoon het werk. Nou, het zal die een poepen toewijzen om alles te volgen. En dan ben je heel blij dat je dus een groot aantal mensen om je heen hebt, die ook een heel soort weten van hoe het in de Mierskip leeft. En ik prijs me gelukkig dat we daarom hier maar een hele grote ploeg onder slag geweest binnen. En ik op de lijst staan, jongen, van staan er een heel soort mensen die al hier hun eigen expertise hebben. We hebben hier van fractievergaderingen en we gaan er een heel soort uit. Want je moet dus inderdaad je eren en eren hier houden in de Mierskip om te jaren van wat er leeft. En dan gaat het er benamelijk om dat je jaren hoe het beleid, en ik van de gemeente, maar ik van het Rijk, hoe dat over de moanne uitpakt. En als je daar dan wat ontwang kennen, dan ga je daar een heel soort willen krijgen van om daar en energie om daar weer mooi onder de slag te gaan. En daarvan zit ik er. En in die qua werk is het haast net te dwan, maar mamakoor en dat is het mooie. Maar mijn idee is dat nou, ik denk dat ze dan wel wat mist. Ik denk dat want ik denk juist mamakoor en zij zit gelukkig het bestel in Nederland eruit. Dat is juist mamakoor in een fractie en mooi alle eren in de Mierskip, dat daar een heel soort dwang is. En ik ben bang dat als dat oors inricht dat minder wijzen zullen, dat mensen op eigen man en boer misschien beslissingen nemen zullen. Anton. Nou, ik ben het wel met jou Kedouw eens. Kijk, we krijgen natuurlijk ook een vergoeding, dus we kunnen daar ook wel een halve dag of een dag ja, maar je hebt werk. Je hebt werk. Ik heb werk en ik heb nog heel veel werk en ik heb ook nog heel veel andere dingen om te doen. Maar dat gaat er met name om dat wij als gemeenteraadslid meer op pad moeten en minder ons met de details bezighouden. Want we worden nu wel gedwongen om de grote lijn uit te zetten en het beleid te bepalen, daarop te controleren. Maar, en ik doe het zelf ook, en om wel eens even over die kleine dingetjes te beginnen, omdat dat ook dingen zijn. Maar het gaat erom, het is prima te doen, het is veel werk, het is ook een roeping, je moet het ook leuk vinden, je moet er enthousiast voor zijn en dan komt het allemaal wel. Maar ik pas ervoor om daar een verkapte functie van te maken, want daardoor word je ook weer meer afhankelijk van inkomen en dat soort dingen. Dat is nou juist net niet de bedoeling om het ook zuiver als in het democratisch proces om daar goed naar te kunnen kijken. Oké, Lammert. Nou, ik denk dat Anton op zich al de juiste woorden heeft gebruikt. Ik denk dat het wel heel belangrijk is dat de kaders, inderdaad, en de beleidsnota's die vanuit de ambtenaren vanuit het college komen op de tafels van de raadslieden, dat die duidelijk zijn, helder zijn, waarop de raad dan het juiste kader aan kan geven en een controle daarop kan hebben. Als dat zeg maar half gebakken is, dan moet het toch weer van tafel weer terugkomen, dan blijf je aan het geneuzelen. En ik vind het heel belangrijk dat je zegt van, als dat goed is, dan kun je het inderdaad als raadslid gewoon in je vrije tijd doen. En dan moet je die volksvertegenwoordiger zijn. Ik maak me onterecht zorgen, Pietje. Ja, ik kan Jochen hier rietslid geweest en in die tijd hadden verschillende onderzoeken geweest naar de werkdruk van rietsleden. En het blijkt dat een rietslid 20 tot 24 uur per week kwijt is om het rietswerken. En dat weer net de bedoeling van het dualisme. Want dualisme dat zou inhouden dat riets op haatlijn dus bestuurt en meer tijd hier om naar de Bargeta. Nou, naar de Bargeta, daar ben ik van overtuigd, dat docht alle partijen hier, want we komen elkaar oorlog in. En als even een PSTN werkt midden in de Mierskip. Maar bij u zijn er wel mensen die dus een dag inleveren hebben op hun werk om het rietswerk wel goed waan te kennen. En dat is net omdat ze dus het hartstikke goed hebben, maar ze vinden gewoon dat ze dus de wijze moeten vaderiert en dat je dus echt die dingen waarmaken. Daarbij valt en stiert een goede squalling van rietsleden. Dat is goed onderlijn weer bewust en dat is een verantwoordelijkheid van de partij. Maar ik denk ook dat wij als gemeente echt wel zelf die faciliteiten bieden moeten. We hebben nou een griffier die de riet ook ondersteunt. En dat moet echt gewoon sableeuwen. Want dus wat dat betreft... En vind ik gewoon, het is prachtig mooi werk om voor de mensen wat te budgetten. En zo staan alle rietsleden er nevens mij in. Maar het is wel een heel soort werk. Esther. Ja, eigenlijk, ik zou eigenlijk niet weten hoe ik het beter dan
Pietje kan verwoorden. Zij zegt dan zijn we zo klaar. Ja, het is ook zo. Het kost veel tijd, het kost veel energie. Het is ook echt niet altijd even makkelijk. De reacties van mensen zijn ook soms best wel niet altijd even leuk. Daar moet je aan wennen. Het is ook zo dat ik 4 jaar geleden, toen ik begon, toen misschien was ik toch vrij naïef. Je stapt erin en dan komt er ineens toch wel heel veel over je heen. Nou, daar schrik je soms best wel even van. Maar het is ook heel dankbaar werk. Het is heel mooi werk. Vooral dat volksvertegenwoordigers zijn. Het met mensen in contact komen. Alle lagen van de bevolking. Nou, dat drijft mij. Dat vind ik het mooiste. Dat is het mooiste. Dat vind ik het mooiste. De vergaderingen niet. Erop uit. En luisteren wat de mensen zeggen en wat er bij de mensen leeft. Ja. Rijn. Ja, er is een kloof tussen de politiek en de mensen. Nou, dat is een groot probleem. En juist dat gemeenteraadslid die heeft een geweldige rol te spelen om die kloof te overbruggen. Dat raadslid moet net een professional zijn. Die mag de meerschap zelf, die moet eigenlijk een soort van vrijwilliger, ja, wel een betellen vrijwilliger, maar dat hoeft net een soort deel te wezen. Het is ook een stuk liefhebberij, het is een stuk roeping, het is al saai worden. Je moet hierop film te doen. Genoeg 64-plussers die zeggen van, nou jongens, ik ken ook genoeg die. Ja. Nou, ik heb zelf toch van, ik ga raadswerk weer. Maar als er een beroep op je dienen worden, dan neem ik mijn verantwoordelijkheid. Ja, maar dat is nog in 64 toch? Ik ben bijna 69. Ja. Coachie. Dankjewel. Nou, ik ben 8 jaar al bestuurslid van Raadslid Nu. En wij hebben deze ontwikkeling als bestuur of als vereniging aanzien komen. Er zijn heel veel enquêtes gehouden. En ik ben het heel erg eens met Pietje, hoe Pietje dat uitlegt wat het dualisme betreft. En de gevolgen ervan. En eigenlijk wordt wel voorspeld, het wordt nog moeilijker. Maar het is natuurlijk een heel langzaam proces waar je in groeit. En dan krijgt Anton ook gelijk. Als je dat mooi vindt en je wilt met die burger blijven communiceren, dan zal je het wat minder gedetailleerd moeten doen in de raadsvergadering en andere accenten leggen. En maar dan kom ik direct nog even op. Oké. Pieter. Ja, nou, duidelijk helder. Het mag geen baan worden. Want dan raad je de gedrevenheid kwijt, denk ik, van die vertegenwoordiger van die burger. En wij kunnen ons gelukkig beroepen op een hele grote skaatfractie. En daardoor is het volgens mij helemaal geen werk. Het is die erbij, de manier van leven misschien wel. Wat zei het, Pietje? Het is willenwerk. Het is beslist willenwerk. Nou, ik heb me dus onterecht zwaar genoeg maken. Ik dacht, je hoort het. Wij hebben geen gebrek aan leven. Je hoort het nooit vol, maar ik wil nog een één puntje staan. Waar al in op je zorg komt. Zwaar, alles dit. Je vreeg een heel grote van het college direct. Want het zegt, heldere beleidsplan, helder dit, helder dat. Nou neem ik alleen nog maar wat we krijgen gewoon hoe de zorg. Wordt er dan net een wethouder bij om dat altijd te behappen? We hebben net een jouw wethouders. Ja, ik krop maar op. Nou, ik begin, Rijn. Die moet ik betellen worden. Ja. Nou, wij moeten bij het gemeentehuis, bij de wethouder zelf maar beginnen. Ik even stappen. Ik was weer op mijn enthousiasme in de microfoon gekropen. Moeten wij niet, met alle zorg die op ons afkomt, alle dingen die er zijn, je vraagt van het college een geweldige inzet, dit en dat, niet naar, met name dat zorggebeuren, met direct ook waar we nog over hebben, burgerparticipatie, naar 4 wethouders. Nou, Rijn. Ik bied dus al dwaalde in geen geval naar 4 wethouders, want je moet bestuurder maar bij zelfs beginnen. Dus dan moet die wethouder nog een stapje verder rennen, maar geen 4 wethouders. Coach. 24 mei hebben wij een heissessie gehad en de heeft de Partij van de Arbeid voorgesteld al bij de strategische visie om een halve wethouder voor de WMO aan te schaffen. Toen was het argument van dat is te duur, maar je kunt ook aan de managers denken, maar die betaalt zichzelf terug. Daar ben ik van overtuigd. Dank u wel. Pieter. Ik denk dat het werk bepaalt hoeveel het er wezen moet. En als de heer Verwer daar meer dat het geld kost, dan wilde dan zeggen dat het werk lezen blijft, maar dat je het een ambtenaar doen laten moet. Maar beide keer zal het werk gebeuren. Dus wij laten het graag horen. Wat komt er op je sta? Maar momenteel maar het maar draaien kunnen. Hester. Ik denk ook dat het momenteel goed georganiseerd is met 3. En wat de toekomst brengt, ja, dat moeten we afwachten. Pietje.
Ja, op dit moment zitten we met 3 wethouders erin en wij elk zijn eigen portefeuille. En de portefeuille van Zwarg is wel heel groot. En die had zeker Boersma en dat doet er fantastisch. Ik denk dat er in je portefeuillehouder op die Zwarg portefeuille zitten blijven moet. Dus, en de rest wordt dan verdeeld onder die oren 2. Nou, dan moet er echt hele diepgaande keuzes het maken worden. Wil je dat dan terug in je wethouder nog dwaan weten? Dus ik zou er wel pleiten om wel bij 3 wethouders te houden. Geen 4. 2 wethouders, 2 fulltime of 3, waarvan 2 parttimers. Dus 1 fulltime en 2 parttimers. En waar wij ook voor staan is dat de burgemeester geen wethouder meer financiën is. Dat vinden we een heel belangrijk punt. De burgemeester is op dit ogenblik wethouder financiën. Ja, en daar willen wij vanaf. De burgemeester heeft genoeg taken met zijn veiligheidsregio. Wij zeggen van, die taak moet je niet bij de burgemeester neerleggen, want we hebben het afgelopen jaar hier gezeten dat ze 3, 4 verschillende petten op had en dat kan niet. En wij willen dat naar de duidelijkheid naar de gemeenschap. De burgemeester de gewone taken die wettelijk zijn voorgeschreven en verder geen portefeuille. Nee, inderdaad. Ja. Ik kan bijna in de politiek. Anton. Nou, even vooruitborduren wat ik zei, dat we natuurlijk naar grote lijnen moeten, dat we waarschijnlijk, we krijgen de ambtenaren bij op zorg, daar moet het werk gebeuren. De wethouder is uiteindelijk politiek verantwoordelijk en die legt het uit. Misschien dat er ook taken die de wethouder doet prima ook door ambtenaren kunnen worden opgepakt. Wat de VVD betreft is 3 prima. Maar ik ben het wel met Pieter eens, we moeten dat natuurlijk nu niet gaan roepen en gaan doen. Misschien moet het wel meer, misschien moet het wel minder. Maar we moeten gewoon gaan kijken van wat voor taken komen erop van en hoeveel tijd gaat het kosten. Want we hebben natuurlijk ook, kijk, we krijgen natuurlijk wel budget ook voor zorg. En daar zit natuurlijk ook een stukje leidinggevende capaciteit qua geld in. Dus daar moeten we gewoon even naar kijken. Maar ik zal niet op voorhand roepen dat het meer moet worden. Maar goed, laten we het dan die afweging maken. Maar de heer Dijkstra kan niet wel wakker doen, Johan. Dus je bent er nog opeens wel mee dat er weer iemand bij komt, of weer een heel? Nee, waar ik inderdaad mijn antwoord gaf, met mijn inderdaad hoofd knikkend, is inderdaad op de financiën. We krijgen straks het geld voor de WMO. Daar zit ook geld in voor management. En op het moment dat je een goede ambtenaar, de juiste man op de juiste plaats hebt, inderdaad dat goed kan aansturen, heb je daar geen wethouder voor nodig. Geen politiek gebonden. Bij alle zaken die het op ons aankomen, denk ik dat we net maar minder als 3 tak kennen. En CWC maakt dat we maar 3 wel tak kennen. Wat nog net neemt is dat ik wethouders een mooi salaris baren voor het werk wat ze doen. En je kan net echt zien als 3 FTE. En daar misschien nog eens even zien wat daar onmogelijkheden binnen. Het is zo wat scholen kennen en wat. Dat je misschien zegt van ik zet een portefeuille zwaar wat wel in die een hele wichtige is. Maak ik toch een hele baan van, maar dan terug dat oor en dan krijg ik wat inlevering. Nou, ik breng hem even in. Het zijn al je mogelijkheden, maar ik zou zeggen hou vast in die 3 FTE, want inderdaad in het rand van de bezuiniging stinkt net dat we voortdurend meer dat boezen moeten. Nee, maar ik geef me net zozeer door de bezuiniging, maar simpel het feit dat het protte werk wat er komt en wat er hier het maar ik lees daar de relatie al even weer. Ja, prima. Ja? Nou, ik wil het laatste blokje. En dat wil ik even samenvoegen. Het eerste de burgerparticipatie. Het wordt nogal vaak in de riet neemt. En de protte burgers die voelen zich sterk belutsen bij het dorp en bij een week. Ze toch een protte vrijwilligers, organiseren tal van dingen. Om met name dus een stukje samenleving in hun eigen omgeving te verbeteren. Die willen net naar algemene oplossingen. Elk dorp het zijn eigen probleem, het zijn eigen dit. Dus ze vregen voor hun eigen dorp, dat is voor Foutgemoos als voor Holwert, dat is voor Raadoors als voor Arnhem. Ze vregen dus feitelijk een beetje voor het dorp wat maatwerk. En ik denk dat de rol daarin van de Riertown sturend wijzen moet. Dus wel wat je altijd doet naar de burger toe. Maar kan er net meer verantwoordelijkheid lijn worden? Bij bijvoorbeeld dwarsbelangen. Kan er net meer dit... dat een orde omslag, het detailistisch wat je minereert nog vaak. Hè? Lees nou een protte bij de dwarsbelang, lees het bij de wikriert, lees het bij de orde dingen. Is dat net een wijf van burgerparticipatie van de leefbaarheid? En dat denk ik erbij, want dat is direct het punt. Dan zal ik, als ze dat waar moeten, daar een soort financiële armslag om worden. Hoe sta je in dit verhaal? Ik begin bij Esther. Nou, het is het CDA-verhaal, denk ik. Nee, dit is mijn verhaal.
Ik denk inderdaad dat je verantwoordelijkheden terug moet leggen. En dat een dorp of een wijk heel goed in staat is om zelf te bepalen wat is belangrijk in ons dorp, wat leeft er, wat hebben wij nodig om de leefbaarheid te maken. Wij kunnen hier in het gemeentehuis niet die leefbaarheid maken, maar dat kan een dorp of een wijk zelf wel. Dus een dorpsbudget bijvoorbeeld, zodat een wijk zelf kan gaan beslissen of een dorp willen we een zandbak, een speelbak, wat dan ook in het dorp, wat is daar belangrijk, wat is daar nodig. En wij zeggen van inderdaad, geef de dorpen de budgetten en laat ze zelf beslissen. Rijn. Ja, de ChristenUnie die is een voorstander van dorpsontwikkelingsmaatschappij. Nou, we hebben een mooi voorbeeld daar in Peerses, Moddergod, hebben we Sjoen. Zaken opknappen, maar yield dat door de gemeente beschikbaar gesteld wordt, faciliteren. Dus wij zijn wat dat betreft, lees de budgetten bij de dwarpen, want zij weten precies wat er nodig is, tegen bij de mensen. En dan eerder ik draagvlak, ik denk daar ben we echt een warm voorstander van. Kootje. Nou, de vorige sprekers en spreekster wil ik me wel bij aansluiten. Maar wij waren laatst op bezoek bij Zuidwest, die de herindeling achter de rug heeft. En toen werd er toch genoemd, wij hebben een hele goede dorpencoördinator, perfect. Maar om daaronder nog andere coördinatoren te zetten met een budget, zodat dat goed nog beter kan functioneren. Dus allebei de plannen goed, maar ik zou zeggen extra coördinatie daaronder. Maar als ik de krant lees, dan zijn er nogal wat problemen met die fusie. Daar beneden. Wat zeg je? Als ik de krant lees. Nee, dat was de fusie. Nee, dit was een van de goede zaken die zij noemde. Pieter. Helder. De dwarpen die dat wil, ik ben er wel voor dat er per dwarp een bedrag komt. Dat hebben we in Zuidwest-Friesland. Ik zie dat werkt hartstikke goed zijn, maar dat hebben we het weer. We yield. Dus dan moet ik wat zien overstaan. Dan moet je op mijn overfront besparen. Dus dan zullen zij werk wel maken, wat oors bijvoorbeeld ambtenaren of greenwerkers dienen worden. Dat moet je gewoon helder in werden. Plus, dus wil ik zwaar ik uitspreken, dat net elk dwarpje zit op de wasje. Wij komen bij dwarsbelang te lonen en die zeggen, ja, dan krijgen we weer een brief. Of dat maar even regelen wil. En ik ben bang dat deze mensen zich aan ex-leden vinden. En zeggen, daarvoor ben we net in het dwarsbelang stapt. Dus ik moet daar toch heel voorzichtig mee omgaan. Ja, nou. Ja, ik denk in de dier daar staan, als dat dansvoer is naar die dwarsbelangen daar, en het bad al, hè. Er zijn een heel soort dwarsbelangen die een heel bord inzetten. Ja, en dat ik maar de behouden middels door die ze zelfs hebben. En ik denk dat als het om het budgetten van dwarsbelangen werkt, ik vraag me af dat nou voortdurend een hele verstandige kar is. Ik zeg, ik wil lezen waarom. Want ik denk dat een heel soort van die vragen die vanuit het dwarpen komen, dat die ik vaak een bepaald budget van een aantal honderden, meestal haast zo'n €1000, denken misschien wel €20.000 ontstijgt. En dan komt het toch wel weer op het verhaal van de bezuiniging. Ik denk dat ik heel goed zie hoe dat dorst. En dan was ik wel zien van wel elk dwarp dat. En ik denk dat in benammen in het dwarpen dat al heel goed bad. En dan heb ik nog liever dat ze een hele goede vraag stellen in onze richting komen. En dat wij daar voort van zeggen van daar geven we voor. Maar dat we dat integraal bezien kennen. Want als voortdurend het potje al voor het jaar stond elke niet. Dan is dat geld in elk geval alle jaar al kwijt. Dus daar moest even goed om denken. Dus ik hou nog even een beetje. Ik zou dat eerst na het bezien worden. Ik het waar een beetje van het zou te heeg worden, dan ken het net, dan moeten we weer roos. Of mislukkingen? Nou ja, steeds nou voor hetzelfde. Steeds nou van we hadden het rietel dwarpen even voor het gemak en we hebben vervolgens elk dwarp krijgt €10.000. Ja. Nou, dan best die draait, dan best al kwijt. En dan, maar dan is er een dwarp en soort van ja, maar ik wil nou op dit stuit wil ik wat moois dwarpshoes of wil ik wat van. Ja. Ja, dan maar het eerst al wel zien van waar helft dat geld dan weer bij. En dus kies ik even een zin van jongens, als u maar elkaar dat doen en daar ben wij denk ik voor. Dat is misschien wel meer dwangkist voor een dwarp. Als was het maar de som, het is het geheel is groter dan de delen. Ja, op die wijze. Dus ik denk, maar waar ik op zit is benamen dat je het goede contact hebt met het dwarsbelangen. En dat ik nou de les tien, wij ik mam achter altijd bij het dwarsbelangen deel. En wat ik zo wat daar bad, en daar wil ik eer voor haar. En daar maar wij gewoon op insteken van altijd aan plannen. Heb je in het dwarp, dat we ze meestal bij de hand nemen en zeggen van daar geven we van aan de slag. En dat in het dwarp even wat meer is dan in het oren, dan maak je daar geld voor vrij mee. Anton. Ja, maar even daarop in. Maar we praten over 12 verschillende dingen. Je kan elk dwarp of week een budget doen. Nou, dat is mooi, maar dan moeten we nog meer bezuinigen ergens. Ja. Het gaat mij erom, die mensen, zoals de boer, die wordt dat tuntje meer naar de verruiten. En wat kost het normaal? Zeg maar dat €100 kost. En nu kan er maar €50 daar maar ta. Dan had de gemeente een besparing. Het is gewoon een ordinaire bezuiniging. We zeggen wel heel mooi, wat is dat mooi, dat die dwarp met week naar al die dwanvel. Nee, ze maakt het gewoon aan zijn dwan voor de helft van de minder van cent. Hetzelfde wat de regering naar
gemeentes doet. Dus laat even op. Ja. En dat bad is op een heel soort En dat bad is op een heel soort plek. Ja. Mooi, Adam. Ja, nou, het burgerinitiatief is natuurlijk prachtig. We hebben het in de raad ook veel liever dat er nog veel meer gebeurt. Als je nu kijkt naar de dorpsbelangen, we moeten ervoor waken dat het natuurlijk geen vierde bestuurslaag wordt. Want er zijn toch ook mensen die niet lid zijn van de dorpsbelang en daar ook, die hebben ook initiatieven en die moeten ook kunnen worden ingediend. Maar het punt is, en dan, je hebt het nog niet over gehad, maar we gaan misschien op naar een herindeling. Het is niet wanneer maar... Ja, dat wil ik maar sluiten. Of dat het gebeurt, maar wanneer. Dus, en als je nu naar Zuidwest-Friesland, want kijkt, vanuit het Rijk wordt ook gezegd van die clustering van dorpen, of in ieder geval een dorpenplan moeten zijn. Nou, Zuidwest ben ik mee geweest, maar ik heb het wel gehoord. Die hebben een dorpencoördinator, dus daar kunnen ze bij aansluiten. Ik vind wel dat je, als je het op die manier doet, dat daar wel een coördinatie moet zijn. Daar kun je budget voor beschikbaar stellen. En dat is voor zaken waar we misschien toch ook al geld voor beschikbaar hadden gesteld. Dan kun je het op een efficiënte manier, dan ben ik het met Pieter eens, ja, dan kunnen ze daar een voordeel mee halen. Ik denk dat je het op die manier moet inrichten. Maar ik denk ook dat we er niet al te lang mee moeten wachten, want het wordt straks gewoon noodzaak. Ja. Lammert. Er is nu inderdaad ook veel wijze woorden gezegd. Ik denk dat het ook heel belangrijk is om de dorpen en de dorpsvereniging, de dorpsbelangen, de wijken ook niet te vergeten in Dokkum, om die inderdaad er 100% bij te betrekken. Dat ze het gevoel hebben van, wij doen er ook toe. En dat hoeft niet alleen altijd op de financiële manier, maar het is ook inderdaad bij de hand nemen op het moment dat er een probleem is. Op het moment dat het op financiële manier is, moet inderdaad het, ja, ik zou bijna zeggen, in het voordeel van de gemeente zijn. En dat kan met het maaien van het grasveldje zijn. Jongens, wij hoeven zelf niet meer te doen. De wijkvereniging doet het nu. En het is schoon, netjes opgeruimd. Dat kun je met speelplaatsen doen, dat kun je met kaphout doen. Maar ja, we hebben de laatste vergadering, was hier ook een vergadering. We gaan geen vergadering. Ik geef wel even aan hoe het is. Belangen vanuit een dorp, op dat ogenblik teniet gedaan door een beslissing van de wethouder. En dat vind ik heel erg jammer. Dat betekent, daar is de animo om dat kaphout inderdaad, wat ze zelf bij elkaar sprokkelen, om niet te gaan kunnen kopen of te krijgen. Dat vind ik jammer. En dan vind ik heel jammer dat de ABD met de motie, dat het niet wordt uitgevoerd. Mooi. Nou, Pietje. Dat is via een hele lange omwaai toch nog bij het punt te komen wat hier al heel lang naast me uit. En dat wie net een dwarp, dat wie oors, maar ik zal er net op ingaan. Werd wij hier op ingaan, stellen, want ik zit hier als leesloeker van de FNP. Dat wil ik even duidelijk maken. Dus wat dat betreft, wat hier gebeurt, er gebeurt ook al een heel soort. We hebben 2 dwarpen, wanneer we gaan net winter helemaal net hier, maar wanneer er winter is, dan binnen het dikken daar mijn soort bestruid en dan kun ze dus oorlog komen. Dat is een fantastisch initiatief. Dat wordt ook stimuleerd door de gemeente. Alleen de financiën, dat zit zelf betalen maken. Zo'n soort initiatieven, maast als gemeente, maast die gewoon stimuleren. En ik ben het mee eens met de sprekers, elke keer had het erover, we zullen direct in het maken, dat het dwarpen echt vaker dingen dwaan, maar dan maar we het echt loslaten. Dan maar wij echt net zeggen van, dan vinden we dat we het saai in reactie maken. Dan moet het echt bij de dwarpen zelf komen en dan moet ze zelf beslissen kunnen van, we kappen dat bos of we kappen het net. Oké, nou het laatste. In 2010 optimistische geloven. Een bruiloft was aanstaande. Het zou de laatste gemeenteraadsverkiezingen worden in Dongeredeel. In 2014 een nieuwe gemeente. Hiep, hiep, hiep. Maar het pakte even anders uit. Niks, geen verstandshuwelijk. Het is ineens tot een vrij Azië gekomen. Dantemedeel wil uit nog in met arm Dokkum in zee. Verweddere deel wil eerst nog zelfstandig blijven. Nou, een verloving met Kollevant levert ons natuurlijk niets op. Want ik denk mensen, arm met arm is straatarm. Zwart-wit gesteld. Nou denk ik dat de provincie wel uit een ander vaatje zal tappen. Een gedwongen samengaan. De Friese geschiedenis, alle boeken, bewijzen dat gedwongen iets, gedwongen huwelijken, noem alles maar op, heel vaak verkeerd uitpakken. Waarom niet? En niet om een andere gemeente nou maar toe te zijn, maar een tussenstap. En wel naar die ambtelijke fusie. En ik heb nog enige ervaring met een vorige herindeling. Je kunt dan in de keuken zien van die ander. En dan heb je het grote voordeel, hoop ik, dat je bij de fusie
geen lijken in de kast vindt, zoals toen wel het geval was. Met andere woorden, jongens, zullen we niet een verloving aangaan, omgekeerd een ambtelijke fusie, en anders dwingt de gemeente ons wel tot het andere verhaal, met misschien alle problemen van dien. Dokkum is voor, dat weet ik, maar ik probeer toch dus een beetje richting. Nou, wie durft binnen 5 minuten dit vlakje af te ronden? Hou op. Jawel. Kom maar, Pieter. Ja, nou, ik ben zelfs ambtenaar van de Burgerlijke Stomen. Dus ik weet, als ik 12 van me had de steen die net willen, dan stuur ik ze dat ik hudde. De eerste hudde is het ook. Maar je net een volle energie steken. Ik heb er meer horen, maar ik heb ze ook nog nooit gehoord. Nee, ik kijk net. En daarom steek ik er wel energie in die cellen die wel willen. Nou, zoals het allemaal thuis aan had, dat hij wel wil, maar we daar is blikkenbreusje. En die oren twee, als ze echt net willen, maar je ophouden. Want iemand die versoepen wil, die bij je net redden willen. Maar dat de gemeente het wil, de provincie het wil. Als de provincie het wil, dan loopt het heel ooit, dan wordt het oplopen. Maar, en dat is het hypocriete van Dantemedeel en enigszins ook dan van Verwedderdeel. Ze maken wel de broek van de regio Dokkum, van de squalen, van de zwembad en alle voorzieningen. En ze wil daar net in mee participeren. Ja, alleen nog in de plus. Dat vind ik heel zwak. Geen ambtelijke fusie wachten. Geen ambtelijke fusie. Coachie. Ik heb begrepen dat de ambtelijke fusie op dit moment heel erg duur is om dat te doen. Wij hebben een hele goede motie aangenomen. Al zou je ambtelijke fusie doen, dat de stip erbij moet zijn voor herindeling. Stel dat het Dantemedeel dat zou doen. Hoopgevend was bij Zuidwest dat de griffier geregeld had van Verwedderen deal dat ze daar op bezoek waren. En dat was een beetje, eigenlijk was het wat geheim, maar het is nu openbaar. Oké, Rijn. Ja, dus dat gaat toch Rijn, ja, doe maar. Hij zei wel, jullie moeten straks wel even mee naar Noord-Holland, ook naar een gemeente wat mislukt is. Ja. Rijn. Ja, maar wij moeten net meer een gemeenschappelijke regeling erbij hebben, want de Riet die heeft er geen controle op. Wat wij wel moeten is zo vol mogelijk draagvlak te krijgen van datgene wat Dorendeel, en wat kunnen we nog graag willen, maar wat andere gemeenten minder graag zo niet willen. Dus in die zin, je kan het net door de straat een keer drukken, maar je moet er wel op een zodanige manier zeggen van nou, wat is het alternatief. En als wij het net doen, dus je moet de bereidwilligheid die mij dus mogelijk ook weet, als we het net doen, dan doet de provincie het wel. Ja, dus je moet er proactief mee handelen en reageren. Je moet met goede voorstellen komen, vriendelijk blijven en uitnodigend. Maar dat is een beslissing uiteindelijk ook van die rieren zelf. Ja, maar ik ken je zo moeilijk met u voort. Van we praten met dit en dat wat ze net willen. Maar ze willen wel een ambtelijke fusie. Nee, maar wij kunnen het als gemeente, ik heb het net al dwingen. Wij willen wel. Ik heb die ambtelijke fusie bedoel ik. Die willen zij wel. Ja, dat is een hand die ze uitstekken. Dat is natuurlijk de kool en de zand. Of is het politiek? Ja, dat is politiek. Wij vinden een wat duidelijke keuze. Dat is gelijk, want dat heb ik nog nooit begrepen. Dus Esther. CDA gaat ook voor die herindeling. Alleen een ambtelijke fusie als je inderdaad die stip op de horizon hebt gezet. Stip op de horizon. Pietje. Ja, we hebben hier een heel duidelijke uitspraak die in 2009 als Riet zijnde. En daar hebben we voorwaarden om verbonden en daar staan we nog altijd achter. En dat is dat de borger daarin centraal staan had. En de FNP is nog altijd van mening dat we tamaten naar een bestuurlijke fusie. Want een ambtelijke fusie, nou het is ook al saai worden, dan ben je de controle, ben je er ook weer een bestuurlijke fusie. Dat levert meer op dan wanneer het een ambtelijke fusie wordt. En dat is ook helder voor de mensen. En ik geloof vast en doe weer het ook al om doen wij de sessies gewoon hebben met de burgers die erop 80% van de burgers hierop we moeten voor een fusie gaan. Want als al die taken zoals die wij krijgen en als al die expertise zoals die wij hebben moeten, dan kan het alleen maar in misskippelijkheid. Lammert. Wij hebben een ander standpunt. Wij vinden, als je inderdaad dat huwelijk aangaat met twee partijen die niet willen, waarvan één partij wel wil en die andere niet, moet je niet doen. Daarnaast willen wij, als we dat zouden willen, als artikel 50, vinden wij een bindend referendum. Dan moet je echt aan de bevolking alle voor- en tegens neerleggen. Dus niet alleen zeggen van wij zijn voor vanwege de voordelen, maar ook alle nadelen. Er zitten heel veel transitiekosten op. En inderdaad, je komt toch verder van de burger af te staan. Meneer Braaksma gaf ze net Noord-Holland aan als voorbeeld.
Ook Rosmalen en de Bos is een heel groot voorbeeld wat miljoenen extra heeft gekost. En dat willen we niet willen. Wij willen veel meer naar de samenwerking. Je moet gaan samenwerken daar waar het nodig is. En dat betekent, als je op inkoop samen kunt werken om te zeggen van één centraal inkoopbureau. Maar dat gebeurt nu al. Maar dat kan ook verder. Dat kan met zorg zijn. We doen het nu met sociale zaken. En als je die zaak zegt van, ik noem maar sportbeleid, 1 centraal zwembad in de buurt. Op het moment dat daar behoefte aan is, dan moeten we daarmee samenwerken. Daarvoor hoef je niet te gaan fuseren. Dus dan ben je geen van de burger af, geen herindeling, zonder dat de burger zich er bindend over heeft uitgesproken. Dus wel een herindeling als iedereen het vindt. Maar ik bedoel, dat is echt democratie. En dan laat je echt de burger meepraten. Die heeft dan gezegd van, oké, prima, 70%. Maar is Jurgentje Maart dan net het bindend referendum? Nee. Want wij zijn al hier heel duidelijk over dit standpunt. Ja. Dus dan wordt er gestemd door de mensen. En dan wordt de keuze maken. Ja, dat kan. Maar dat zal 19 maart in ieder geval zien of er mensen dan ook. We hebben volgende week hebben we dus het democratisch gebeuren. En dan zie je dat iedereen is voor de fusie. Alleen jullie zijn iets anders. Dat is het verschil. Nou, dat is het kiezen waarvoor we hier vandaag zitten. Klopt. Anton. Nou, de VVD is al heel duidelijk geweest voor herindeling. Hoe krijgen we de anderen bij? Ik wil wel even iets rechtzetten dat de provincie heeft nu geen bevoegdheden om het af te dwingen. Omdat Den Haag dat in de weg staat, want die willen dat namelijk ook niet. Maar wat belangrijk is eigenlijk, want je schetst het zo als verloofd. Kijk, de andere gemeentes worden waarschijnlijk oude vrijsters die op een gegeven moment ook die keuze moeten maken. Want het wordt wel gedwongen, want het geld raakt gewoon op en ze kunnen het ook niet langer volhouden. Dus uiteindelijk zullen ze die stap moeten nemen. Misschien voelen ze dat als een gedwongenheid, niet vanuit ons, maar meer vanuit Den Haag. Maar we hebben het de hele avond over gehad over wat voor taken er allemaal op ons afkomen. Het kan gewoon niet meer zo zijn dat die kleinere gemeentes, nou en Verwedder heeft iets van bijna 9000 inwoners, die kunnen dat gewoon niet meer redden. Maar daar moeten ze zelf achter komen. Wij kunnen het wel vertellen, maar als je kinderen hebt, weet je, je kunt 100 keer tegen kinderen zeggen van blijf er vanaf, want het is heet, totdat ze zich branden en dan is het gebeurd. Nou, en dat gaat hier nu ook gebeuren. Jelke Douwe, dat wij als laatste sluiten. Nou, helemaal mooi als het juist inderdaad van al die taken die op ons aankomen, dan mag wij alles bij elkaar gooien. Waardoor dan kunnen wij dat absoluut net doen. Dat is uw mening. En dan zit mooi een grotere organisatie deze mega-operatie dwangmatten. En dan zoals toch even van de tussenstap, want dat weer een mooi verhaal. Ja. En dan, daar hebben wij van als RIA, ik nevens mij heel duidelijk zijn van het kan wel een tussenstap wezen, maar dan moet ik volslagen duidelijk wezen dat er nou 1 of 2 jaar later dus dan ook die herindeling komt. Dus bij wijze van spreken zo gauw als mogelijk ambtelijk fuseren. Ja. Met alle afdelings en dan in Santje, bijvoorbeeld uiterlijk 2016 en in Santje 18 weer indelen. Mij de belofte, wanneer die tussenstap komt, mij de belofte, we worden 1. Ja, die tussenstap is alleen nog maar de tussenstap na de werindeling. Ja, dus net als een escape nog het. Nee, heel duidelijk. Dus let dat duidelijk bij. Heel duidelijk. Dat is prima. Is er nog iemand uit het publiek? Want ik ben al ver over de tijd. Niemand. Dan wil ik eerst graag vragen de burgemeester even hier komt. En ik wou graag in ieder geval de lijsttrekkers bedanken. Jullie waren erg openhartig. Ik was misschien soms wel eens wat kriegelijk, wat ingrijpend. Maar dat moeten jullie van mij nemen, want de meesten kennen Willem de Boer. En je wist dat dit zou gebeuren. Ik wil jullie als publiek bedanken met de woorden van Toon Hermans. Jullie waren voor mij een fijn en dankbaar publiek. En je mag voor jezelf klappen. En voor hun. Klappen voor jou. Hebt u ervan genoten? Ja, het was een hele boeiende avond. Dus ik heb het met plezier ook uitgezeten. Mooie thema's die aangesneden werden. En van belang ook voor mensen die hier zijn. Maar ik denk dat deze mensen sowieso naar de stembus gaan volgende week woensdag. Ja. Maar ik wil graag van de gelegenheid gebruik maken. Als u recht even in die camera's kijkt, dan spreekt u heel Noordoost-Friesland nu kom.
Nou ja, ik kan niet de invloed die ik heb, reik niet verder dan de gemeentegrenzen. Maar als heel Noordoost-Friesland daar ook profijt van heeft, ja, prima. Want het heeft niks met politiek te maken. Dit heeft te maken met democratie. Met het bepalen van wie er in de komende jaren in de gemeente in Noordoost-Friesland belangrijke besluiten gaan nemen. Daarvoor heeft iedereen het stemrecht en ik vind het echt een groot goed. En ik hoop ook echt dat iedereen daar gebruik van gaat maken. Dus die oproep die doe ik nogmaals. Iedere gelegenheid die grijp ik aan. Ik hoop dat dit debat eraan heeft bijgedragen. Dat er meer mensen zijn die zeggen van nou als het over dit soort zaken gaat dan moet ik daar naartoe. Dan moeten mensen misschien nog zich wat nader oriënteren. Maar als mensen vanwege dit debat ook weten, maar nu ga ik, want ik weet op wie ik moet stemmen, is dat ook heel mooi. Maar daar bemoei ik mij natuurlijk als burgemeester niet mee. Maar dan heeft dat debat ook nog die meerwaarde gehad, behalve een hele genoeglijke en mooie avond. Daarvoor wil ik je ook graag bedanken. Ik wil nog één ding nog met u tegen u zeggen. Het is toch nog nooit zo geweest dat er zoveel belang is aan deze verkiezing. Er valt heel wat te verkiezen. Er valt ontzettend veel te kiezen. En ik denk juist in... kijk, als de tijd zodanig is dat er een overvloed is aan geld. Dat eigenlijk van alles kan en het eigenlijk alleen maar leuk is. Want dat is natuurlijk ook veel leuker om in zo'n tijd te werken. Maar als de middelen minder zijn, de taken toenemen, complexe taken, dan is het des te belangrijker dat mensen wel overwogen hun keuze maken. En in die zin wil ik ook wel aansluiten bij wat ik eerder ook al in de Dokkum-Courant deze week heb gezegd. Ik heb waardering voor de mensen die dit werk doen, een grote waardering. Zeker in tijden dat het moeilijker is, want dan moeten er ook moeilijke keuzes worden gemaakt. Dus ook respect voor de mensen die dat werk dag in dag uit doen, is op zijn plek. Maar zoek ze dan ook en selecteer ze dan ook op een hele weloverwogen manier. En dan vervolgens naar die stembus. Dank u wel. Mij is ook gevraagd of ik de bloemen dan wil overhandigen. Ik zei dat doe ik graag. Dan kan ik dat doen als een blijk van waardering voor het leiden van dit debat. Het leveren van de input daarvoor. En dus op die manier ook bijdragen aan een hoge opkomst woensdag. Ik dank u wel. Heel hartelijk dank ervoor. Oh mensen, misschien nog even een korte mededeling. De raadsleden hebben allemaal een briefje ingevuld met de prognose van de uitslag. Die is geheim. Maar die nemen we mee op de verkiezingsavond in de hal van de gemeente. Hij ligt daarachter. Ik geef hem aan de burgemeester. Met andere woorden, ik zal hem ook niet inzien. Ik zal er geen gebruik van maken. Burgemeester neemt hem mee naar de avond. En dan gaan we dan eens even kijken wie er het beste uitkomt. Ik heb begrepen, maar het is niet, ik heb bij geruchten, en zoals journalisten altijd schreven vroeger, in de wandelgangen vernomen dat Algemeen Belang voor het raadslid die het beste het heeft uitgevonden een iPod beschikbaar stelt. Ik dank u wel. Jullie dit meenemen? Wanna buy a new car, but the price ain't